Dag Gwendoline, we staan hier op de persvoorstelling van Miss Wellness Beauty. Je mag je eventjes kort voorstellen. Goedenavond, ik ben Gwendoline de Kempeneer. Ik ben 21 jaar, ik kom uit Kapellen op den Bosch en ik heb een eigen schoonheidssalon La Petite Belge. En wat kunnen wij laten doen bij u in het salon? U kan de voetjes laten verzorgen, de nageltjes laten verzorgen, het voorkomen, dus de make-up kunt u laten verzorgen en u kan zich altijd laten masseren. En wat doe je het liefste? De nagels en de make-up. En de massage ook, maar dat wordt minder gevraagd. Dat wordt, ja. Wat is jouw motivatie om mee te doen aan de misverkiezing? Ik wil mij eigenlijk gewoon bewijzen en ik ben benieuwd naar wat het mij zou kunnen geven, naar wat het mij gaat uitbreiden. Allee, iets nieuws is altijd beter. Beter niet, maar hoe moet ik het uitleggen? Iets nieuws is een verrijking. Kan nooit geen kwaad. En wat zijn de punten waar je op moet letten om bijvoorbeeld de mis te worden? Niet stotteren tijdens een interview. vooral veel lachen. Ook zonder dat ik het hoor, begin ik direct met een lach te verliezen. En mijn gezicht niet verliezen, denk ik, in de strijd. En voor de rest, qua kennis, denk je dat dat ook belangrijk is? Ja, vooral, dat zeker toch. Ik vind een schoonheidsspecialiste moet toch weten waaraan dat ze begint en wat dat ze doet. Dus ja, nee, dat vind ik ook wel zeker een pluspunt dat je toch moet hebben. Wat zijn de toekomstplannen nog in de sector of met de misverkiezing? Wat hoop je te bereiken? Wat hoop ik te bereiken? Ik hoop gewoon vooral voor mezelf. Ik doe graag dingen voor mezelf. Ik ben zeker... Zelf zeker kan ik het niet doen, maar ik ga wel graag echt voor iets en dan moet dat echt wel goed zijn. En ik wil zien wat ik er hieruit leer en het kan alleen maar beter gaan, denk ik. Dat komt goed. Bedankt voor het interview en heel veel succes nog met de verkiezing.